vandaag maandag 27 april. Dat betekent alarmfase 4 voor de varkensgriep in de wereld. En de eerste gevallen van de varkensgriep zijn ook in Europa. Is Mexico in staat om iets te doen tegen die varkensgriep? Is die bestuur daar sterk genoeg om allerlei maatregelen te treffen? Dat vragen we aan Marion van Rooyen, correspondent in Zuid-Amerika voor de NOS. En wat hebben wij eigenlijk aan deze mondkapjes? En kunnen we sowieso iets doen aan oprukkende varkensgriep? Dat vragen we aan de directeur infectieziekten van het RIVM, Roel Coutinho. Je moet ervan uitgaan dat in de komende weken duidelijk zal worden of het naar de volgende fase gaat. In dit geval zou het nog kunnen zijn dat het nog uitdooft. Het kan ook zijn dat de overdracht van mens op mens zo gemakkelijk verloopt dat je het begin is van een pandemie. Dat er gevallen zijn van mensen die koorts hebben en terugkomen uit Mexico, dat wil niet meteen zeggen dat ze dit hebben. Dat is, de verschijnselen zijn helemaal aspecifiek. Dat zijn gewoon net als de andere griepverschijnselen. Je krijgt hoge koorts, je krijgt spierpijn. Iedereen kent eigenlijk de griepverschijnselen wel. Moet je het typeren, nou dat kost even. Daarom duurt het ook even voordat die gevallen allemaal bevestigd zijn, omdat het om een nieuw virus gaat. Ja, die kapjes, daar zijn de meningen over verdeeld. Eigenlijk is het zo dat er zijn aanwijzingen dat het iets doet, maar eigenlijk heel erg weinig. Nou, ik heb dit van de NOS gekregen, maar ik wil jullie kapjes. Volgens mij ziet dat er... Die zijn ietsje beter. Dit is wel, vind ik, iets betere kwaliteit. Is dat de volledige wapenuitrusting waarmee de NOS jou naar Mexico stuurt? We moeten er geen grap over maken. Nee, kijk, je moet je realiseren dat als je een pandemie krijgt, dan schatten wij dat ongeveer 25% tot 30% van de hele bevolking echt ook griep krijgt. Dus nu blijkt dat het een combinatie is van 4 verschillende virussen. Van twee verschillende varkens afkomstig, zou ik haar zeggen. Dus 2 verschillende varkensvirussen. Er zit een genetische informatie van een vogelvirus in. En er zit genetische informatie van de mens in. En dat is allemaal bij elkaar gekomen in 1 nieuw virus. De meeste gevallen zijn in Mexico-stad. Nou ja, het is een van de grootste steden ter wereld. 20 miljoen mensen op een kluitje. En dat miert door elkaar. En dan het enige wat ik van al die meneren zoals u begrijp, is dat je niet met elkaar in contact moet komen. Ik belde vandaag met een vriendin van mij, want ik ben natuurlijk heel benieuwd hoe het ook met mijn vrienden daar gaat. Nou, zij woont in een piepklein hutje met al haar kinderen en... Ja, Marion, je hebt het gehoord. Als je er morgen naartoe gaat, veel je handen wassen. De hele dag handen wassen. Ja, maar er is een klein probleempje. Er is een watergebrek in Mexico City. Het was al gepland dat op 6 mei de kranen weer dicht gaan. Mexico City heeft gewoon te weinig water. Als hier in Japan. Met warmtebeelden worden mensen opgespoord die griepverschijnselen vertonen. Het zou voor de sfeer aan tafel goed zijn als u zegt dat dat helpt. Ja, maar het is niet zo. En zij ging undercover in een Amsterdamse kerk waar ze HIV genezen door gebed. Parooljournalist Hannelore Spen. We hebben ons van tevoren aangekondigd via de telefoon. Want we vielen natuurlijk wel op als enige witte in een migrantenkerk. Is dat een soort sfeer van sta op en wandel en werp uw krukken weg? Ja, ze staan op en ze wandelen een stukje en ze lopen weer terug. Healed in the name of the Lord Jesus. All HIV viruses die, all AIDS go up. Dit is een beetje te vergelijken, want wij hebben ons voorgedaan. Althans, Frans Bosman zei van, ja, ik heb HIV en kun je me daarvan genezen? En toen zijn we teruggekomen een week later. En we moesten een fles olijfolie meenemen, goede olijfolie. Die hebben we gekocht. En vervolgens moesten we weer bidden hand in hand. En nou, hij schudde de fles en hij blies in die fles. En hij zei, nou smeer je een week lang in op je schouders met de olijfolie. En over een week zie ik jullie weer terug met een big smile. En dan is de HIV genezen. Ga maar naar het ziekenhuis. De dokters zullen niks vinden. Toen vroeg ik nog, mag hij stoppen met zijn medicijnen? Ja, hij mag stoppen met zijn medicijnen. Juist. En dit is dus een gevaar, niet alleen voor de patiënt zelf, maar ook voor de omgeving. Want dan zeggen de mensen, oh, je bent genezen, maar dan ben je ook weer besmettelijk. Dus het is gewoon pure misleiding. Nou, Anton Zuiderveld, CDA-ideoloog, zo mogen we u toch eigenlijk wel noemen. Nee. En nu niet meer, maar dat was u wel. Nee. Nee? Nee, dat heeft de pers ervan gemaakt. Maar... Oh, hoe zou u het dan zelf zeggen? Gewoon, nou, ik was een ideeënman, maar ideoloog, dat doet zo denken aan Soeslof van de Communistische Partij destijds in Rusland. En ik had destijds heel veel contact in het Wetenschappelijk Instituut met mensen als Jan-Peter Balkenende en Klink. En dat werd steeds minder. En ik werd steeds minder gevraagd. En ik word langzamerhand, zoals Renoy kan het zo mooi uitdrukt, een snurkend lid. En dus toen heb ik die brief geschreven, maar die heb ik toen ook geschreven toen
de voorzitter van de partij bekend maakte dat er toch eigenlijk wel een mogelijkheid was om een coalitie aan te gaan, eventueel met de PVV. Het heet wel de Partij voor de Vrijheid, maar het is een beweging. Het gaat zitten erom al dat je 9 dan, mensen die ja, verkozen maar zijn. allemaal op een tegenpartij. Ze hebben dus een verkiezing gehad, maar ze waren niet kandidaat voor een coalitie. Dat dreigt er nu aan te komen. Dan moeten ze een positief programma hebben. Nou, als ze dat aanbieden, kun je dan met hen, want het land moet geregeerd worden, eventueel in onderhandeling gaan. Maar niet van tevoren zo'n beweging daar tegenaan gaan schudden. Vindt u een verkeerd signaal? Dat vind ik een verkeerd signaal. De grote fout van Balkenende dat hij de eerste 100 dagen het land inging om met de bevolking, met het volk te spreken. Dat is een enorme fout. De burgers zitten in de Tweede Kamer. En daar worden de landelijke problemen besproken die dat het algemene belang, het landsbelang gediend wordt. En die zijn heel anders en vaak tegengesteld aan de individuele belangen die je dan op zo'n bezoek te horen krijgt. Maar dat gaat dus als een boemerang terugwerken, want dan gaan ze terug naar Den Haag en dan kunnen die individuele belangen helemaal niet behartigen.